Ze praat met mij. Als zij gaat om je phone recht te maken. Die is al 2 jaar. Die is al 2 jaar. Ze biedt nou praten. Sorry, Ze biedt nou praten. sorry man, ja. Sorry man. Hoe kun je hem zeggen met mij? Ik heb jou mee. Ach, Ik ma. is jou ma. Ik is jou ma. Kijk hoe maakt je mijn stem doet dan. Sorry. Praat aan. Ze biedt haar praten. Ze weet ik verstaan niet Engels. Meneer. Ik weet niet dat hij Engels of Afrikaans praat. Boss, you are Luister voor mij. Luister voor mij. Nou, zei je mond. Nou kan je praten. Kijk, ik zoek mijn kindse phone. It's been 2 years. You didn't give the phone. I spent more than 30,000 rand here. Sorry, man. Wait. He knows the phone is in Dubai. He knows. On Dubai. He knows. On Dubai. Uit Atlanta is Dubai. Boss, what's the problem? LCD, né? Yes sir. Nou kan je niet praten. Zeg mos. Kan je niet praten. Sorry, meneer. Kan je niet Ach, praten. Ze gaan mij jou tegen meneer roepen. Ze gaan mij jou tegen meneer roepen. Meneer, zij doet zijn phone. Ik zoek zijn phone. Voor ik voor jou klap. Kent ze van mij? Ma'am, Kent ze van mij? don't do this thing. Kent ze van mij? You bloody fool, don't do this thing.